het niet. Ze kan niet kiezen. Pak ik de of pak ik deze? Ze stond vanmorgen voor de kleierkast. Ze moest zich gewoon aandoen. Ze pakte één voor één haar kleier vast. Wat zal ik me aandoen? Wat zal ik me eens aandoen? Er hing zoveel in haar kleierkast. En ik vroeg niet bij deze. Wat denkst du als du zoveel kleier haust? En du kost niet kiezen. Nee, du kost niet kiezen. Die blauwe blouse steekt er nee. Die met de rouge Wilt ze nee. De plooie rok is te oud. De rode rok is te koud. Die zwarte broek van Poppeline die past niet meer. Slankerien Couturier Jean-Claude is niet meer in de mode. Half 7 in de morgen en nu al het ze zorgen. 5 meter breed is haar kleierkast. Maar als ze zich heet aandoen, dan pakt ze één voor één de kleier vast. Wat zal ik me aandoen? Wat zal ik me eens aandoen? Den anorak, vaste dat mantelpak, een vlekkochel, dat linnenkleed, makerbreed, tailor-made, wilt ze nee, de lammicoat is passé, de gele rood, ook gaat die, de minirok is sexy, maar de droeg ze al te dexy. Zo steeds ze dat te denken, en te denken. Zo steeds ze 's morgens voor de kleierkast. We zinken terno 7. Dat is de pas als de vol kleierhups. En du kent niet kiezen. Nee, du kent niet kiezen. En dan terwijl ik me gaan scheren ben, kunt ze zielig bij mij staan. Dan kijk ze of ze me verleiden kan. Ja, ik heb niks om aan te doen. 5 meter breed is haar kleierkast.